3, 2, 1. Ik geloof net dat het topsport is. Ik bedoel, als toen een hutrijder zus trainen of busjes trainen. Ja, ik heb eigenlijk alles van mijn heid wat leerd. En hij het van zijn heid leert. Ik hou er wel van het mensen in dek en ervoor. En als het net goed doet, nou, wegwezen dan maar. Mijn vader op dit schip nou staat. De journalist zei van nou, dat lijkt wel een raket. Tijden hebben tijden en we zijn net een museumspot. Nou, dat ben je Andries. Is je wat tevreden over? Ik mag ze wel helemaal voorin hebben, die zwanen hoor. Ik moet even die gewicht van die aaning moet toch even compenseren. Ik ben er met opgegroeid. Ik ben met alle vier op het goedje gekomen. Ketelbeentje Pieter, wie Ranje jongen. Dus Fut mij en dan weer Ranja. En ik weer wat gemeenter, ik had een beetje jonge neven bij me. Ik denk, zal die man wel krijgen? Ik wat jonge neven door de Ranje heen, het zeil naar de brandweer. Dat is hartstikke mooi. Ja, zo groeit erin. Het is een beetje een virus, we wisten mij besmet. En dan Ranje jongen, dan was Zwudderman, pijlen heb ik nog niet. En toen wil ik schotenman worden. Dat heb ik volgens mij wel voor een 20 jaar dienst schotenman. Dat vond ik eigenlijk heel erg mooi. Het spul zetten, zeilstrappen. Alle facetten van het ziel leert dan. Het meterscootje, de Eldert Cites, wordt in 1910 gebouwd in Drachten. Het binnen de jaren dat een soort vracht vervierd wordt door het wetter. De scootjes vallen op om ze vlug binnen. De lading bestaat vooral uit turf en dong, dat naar pleertsen gebracht wordt. De skippers houden in minder drukke tijden onderling en wedstrijden. Gouders organiseren toch de plaatselijke kastelein. De opkomst van de benzinemotor in de jaren 30 zorgt ervoor dat scootjes heel iets minder inzet worden. Een soort vracht wordt er naai hoe de dik vervierd. Door een gebrek aan brandstoffen zal het scootje in de Tweede Wereldoorlog een opmerkelijke revival maken. Er komt er heel iets meer interesse voor het wedstrijdzielen, ook met scootjes. Het zal in 1944 leidde tot de oprichting van de Centrale Commissie Scootjeszeilen, de SKS. Het begin van een wedstrijdtraditie. Paken wie een van de grondleggers van de SKS, Citemeter. Ja, die had toen een eigen scootje. Die heeft allemaal nodig aan de zield. Toen voor hemzelf. Voor Ljouwert had de zield. Nou, toen had hij weer een scootje voor hemzelf gekocht. Wie is geboren, ik moest nog makker worden. En toen hebben we bij Verbol wat zielen in. Dat wie voor mij in de jaren 70, 72. Toen was ik 2 jaar oud. De naam meter rint als een rare trier door het 69-jarig bestaan van de SKS. Het is Lodewijk Meter, schipper van Huzum, die de vereniging in 1953 reed van de ondergang. In dat jaar binnen er eens te min deelnemers. Lodewijk, die zelfs een werf had, kan er nog een paar scootjes bij regelen, zodat de dag schild wordt om het SKS-kampioenschap. Lodewijk zielt de gerne maar zijn broer Siete, die later maar zijn zoon Eldert een eigen scootje krijgt. Eldert stilt zijn huid opvallen als skipper en jouwt zelfs het helmhout weer terug aan zoon Pieter. Mijn huid zielde vroeger bij mijn Lodewijk, weet ik nog wel. Want ik ben dus van 46 en in 47 ben ik voor mij een beetje begonnen te zielen. Ik ben hier uit. Ja, ik ben hier 5, 6, ik denk. Toen begon mijn huid zelf mijn scootjes. En daar ben ik bemanning mee geworden. Hebben de koeken wikzielen. Bij mijn Lodewijk even net aan boord kwamen, die een al te volle bij natuurlijk, familie te groot. Nou ja, ze ben voor dus zelf meegegaan als bemanninglid. Dan heb ik zo lang gewacht dat mijn huid omvoelde. Ja, toen ben ik dus skipper geworden. En mijn huid weer, ja, koe was even lelijk worden. Ik kon goed mee, want ik weer een seizoen natuurlijk. En ik zit bij het vak, ja, we konden elkaar goed. Ja, sterke kerel.
Iedere morgen, voordat er een wedstrijd begint, wordt er door de plaatselijke wedstrijdcommissie een zogenaamde routebespreking gehouden. Zo ook hier op de Veenhoop. Er wordt uitleg gegeven over de die dag te zeilen route. Siet de Meter heeft zo zijn eigen ideeën over die route. Maar als nou alles daar stukken is, wat dan? Nee, dat zit met de broen in de handjes, nee, maar dat is net betroerd. En dan wist wel achter me kwam er allemaal zielen. Bij mij kwam er niks. Je kent er wel heel wat van. Ja, dat is heel wat van. Lodewijk Meter is het met zijn broer Siete eens. Er wordt naar ze geluisterd. Het is ook onverstandig om de adviezen van zulke ervaren mannen in de wind te slaan. Jongen, door praat krijgen, dan ben we net het hut zien. Dan krijgen we maar een vraagje bieden. Goedemorgen. Namens de Zevenwolden mag ik u van harte welkom heten voor de 32e editie van Lemmer Ahoy. Welkom allemaal, ik ben blij dat jullie er allemaal zijn. We hebben dit jaar een record, toch weer een record aantal scootjes van 62. Mijn hele familie die zielde op mijn scootje. Ik weet wel tot mijn 12e hiek net zo volle doelloer. En toen ben ik gewoon mijn zielen gegaan en dan merk je dat je het leuk vindt en dan ga je er verder mee. Nou ja, dan komt het moment dat ze een keer vrij als skipper zijnde. Nou ja, dan ziel je op een scootje als skipper. Nou ja, dat is volgens mij in de mini-day het allermooiste wat er is. Johannes Meter is dit hier de nieuwe skipper op het scootje van Langwaar. Heid Hitzer stie aan het helmhout bij Jenne Woord, die het skippers vaak wil leren van zijn heid Lodewijk. Pak wat van je! Pak wat los! Ik heb nooit met mijn paarden zield. Ik heb nooit met mijn paarden aan boord zitten. Maar is paarden wie wel een man van dat is maar één manier en dat is één manier. En je moest naar hem luisteren, maar dat was wel die boos. En ja, dat kon je maar accepteren dan. Wat hebben we begonnen, man? Het binnen likwels net de Meters die in het verliezen succes hier in de scootje van Langwaar, maar Zwaga's. Het is Ulbe Zwaga, die het van 1948 onder mei 1950 kampioen wordt. Een legendarische skipper, die letter maar grauw nog maar leeft zo'n titels binnenhelt. Was het vroeger Ulbe Zwaga, nu zijn het zijn zoons. Dit jaar zelfs 3 die de naam Zwaga hoog houden. Vandaag is het Lammert Zwaga die wint met het scootje van Langweer. In 1980 werd Langwaar voor het laatst kampioen, maar de zoon van Ulbe, Lammert Zwaga. En dat steekt in het watersportdorp. Dat zo'n een aantal jaar een heel ambitieuze scootjecommissie had. Langwaar maakten we maaizielen in de varijn van de SKS. In 2011 werd daarom zelfs het team Roy Heiner, bekend van de Volvo Ocean Race, inhield om skipper Ulbe Brandsma in zijn bemanning te trainen. Zijn we een boeiende buurt nog? Dat is wel het maximale ongeveer nou. Ik geloof wij 36 dagen en jong, hè? Vanaf 6 maart. Nou, wat hier zitten we krijgen de 40 worden, zitten wij al op het scootje. En raden is goed te vermijden net. Met leuk boel. Ulbe, misschien met die overstag. Probeer je ietsje eerder te stoppen met sturen. Ja. Dat we misschien ietsje minder hoogte verliezen als we uit die overstag komen. Maar het zal net helpen. Ulbe Brandsma eindigt in de achterrijn en wordt aan de kant zet. Zijn opvolger Jaap Zwaga batst ook maar de plaatselijke commissie en stapt begin dit hier zelfs op. Maar Johannes Meter had Langwaar in size irriteerd, al werd de 5e nieuwe skipper aan het helm houdt. Er is aan de hand dat er een enorm leger is van sponsoren, wel 263. Dat er een drive is, ik vanuit die sponsoren, om toch in elk geval mee te doen om te prijzen. Dat er een voorzitter is, Robert van der Werf. Die er nog net zo lang, maar die heeft zijn wortels in de sport. Het bij SC Heerenveen een eigen functie aan. Dus die wil ik vooruit. Nou, dat is de cultuur van commissie van omzettend laag. En dat is genoeg vrij sterk in het dorp. Maar ik bij de skippers die het ze hebben, echt mensen die wend binnen vanuit oude traditie te zien.
Toen wij erin stapten zagen we dat we de afgelopen 25 jaar gemiddeld tussen de 11e en 12e plaats hebben gezeild. We snappen ook wel dat je niet binnen 3 of 5 jaar naar voren kunt zeilen. Dat stukje fanatisme wat wij als bestuur hebben willen we graag terugzien bij schipper en bemanning. Nou, daar zijn we tot nu toe nog niet in geslaagd, nog niet op één lijn gezeten. En dat vinden we erg jammer. Maar goed, we hopen dat we nu de rust en stabiliteit hebben gevonden. Er zijn een heleboel plakken die zijn wat te weinig gauw tevreden met de schippers. Ze krijgen net 10 kanaal natuurlijk, want ja, met 3 of 4 jaar hier, als ze net presteren, worden ze eruit knikkerd. Nou, dan kennen de meesten nog net zielen met hun schip, want je bent er wel 4 wat zien in nodig voor het schip een beetje kennis met de meidjes dat je het schip goed onder de knebbels krijgt. Dus ik vind wel dat ze inderdaad commissies daar wel eens even goed benijd denken moeten. Als ze mij gewoon zien zeggen dat het wel eens een beetje langer mee als wat ze nou doen. De prestatiedrang van de Langwatercommissie valt van de winter net al te goed in de schippersvergadering. Te professioneel vind ik gewoon. Daardoor zou de traditionele rol van de schipper in gevaar komen. Er wordt het bestuur van de SKS vregen in te grijpen. In het begin hebben we daar net bovenop zitten omdat dat kan gebeuren. Maar op een gegeven moment als je zorgt dat dat een beetje een tendens wordt, hebben wij contact met de commissie en hebben wij uitlijn wat wij vinden, wat past bij het gedachtegoed van de SKS. Nou, daar hebben zij hun verhaaltje in hoes zetten. Maar we begrepen elkaar en zij willen ik binnen het gedachtegoed van de SKS, althans de besef is er, opereren. Dus ik denk dat er nou wel een bepaalde mate van stabiliteit nou begint te komen in Langwater. Ik heb daar wel een uittocht natuurlijk. En ik wil zeggen, Langwater benaderde mij toen ik van Lemmero ging. En dan volgde er eerst een aantal gesprekken. Nou, en dan had ik hun idee en dan had ik mijn idee. En die ideeën die kwamen best wel bij elkaar. En ze hebben me een onbeperkte tiertje. Dus je kan wel gauw een vinger wijzen naar een commissie die graag willen winnen. Maar ze willen allemaal graag winnen. Je ziet een jonge generatie schippers. Die willen van elkaar winnen. Ze willen allemaal een nieuwe Sneek worden. Dat betekent dat er meer gefaciliteerd gaat worden voor de schipper en bemanning. En dat daar wordt van verwacht dat ze er meer tijd in stoppen. Ja, en daardoor word je beter. En dat is een ontwikkeling. En dat vind ik eigenlijk gewoon wat voor jou. Ze moet voortschrijdend inzicht. En het is aan iedere commissie om dat zelf in te vullen. De skippers van nu binnen dan ik net meer te vergelijken met de vakgongers uit het verliezen. Al wie het alleen maar om de eerste voor alle scootjes nou gelijk binnen. Goed 50 jaar lang wie dat wel oors. De skipper kon doen van alles om zijn skip verrooien om het maar vlugger te maken. Ik heb er 2 extreem bij elkaar zetten. De ene is de Klaas van der Meulen. Dat wil zijn dat er met dat scootje wat noodwaarts zijn, de scootje doet ze onderwijs weer. Toen sloten ze de hele inboedel eruit, donderen ze voort, want die wonen ze net mee uitzielen. Dat kon net, daar zie je. 2 is doet de Lemmer. Zijn schip wat noodlijmse scootje is gekocht. En dat verbouwen, toen zetten ze de meesten heel lang naar achteren. En al bezwagen voorbij is het verhaal. Die zegt het. En die wist net wat er zegt. Zijn die meesten naar achteren. En toen matter zijn hebben we zo roppende van zijn schip. Als je hem nou steek je naar achteren, dan kan je het roer voorop zetten en de kop achter. Nou, en dat jou krijgt dan hoe daar in die extreem tocht waren. Uit het hele land trekken iedere zomer opnieuw duizenden mensen naar de Friese meren om te genieten van het jaarlijkse scootjesielen. Allemaal worden ze een week lang geboeid door dit machtige zeilfestijn. Het wie toen oors, het wie toen zielen mij katoen en volgens mij wie het financiële spelletje wie ik minder toen de tiert. Maar de drang om te winnen is volgens mij toen de tiert net minder geweest. Ik heb hier een ringshield en volgens mij hebben we nooit, ik kan me net heuren dat we ooit mijn ring getraind hebben. En dan zit ik op Lauwert en dan weer het vreet, als je met tongetjes voor de SK de turen erbij, vreet even los en snel de wedstrijd in. Maar echt, zoals het nou gebeurt, nee. En mijn Heitek, die oefende vroeger net, dat wie net zo. Die zei nee, de bemanning kwam 1 keer met de competitie bij elkaar. Nou, kijk wij op. Moeten we even
Oh. De man ben aan het prutsen, het is te stil waar. Die man kwam 1 keer per jaar bij elkaar. Dat was dan met de competitie. Nou, dan moesten de eerste weken ze oefenen. Ja, dan is dat de volle punten. Want dan zit je gewoon een beetje luisteren en langzaam komt er wel stijgende lijn in. En het tweede weekend dan zeilen ze de sterren van de hemel. Dus ik zei ook wat in hen. Als we nou dat van tevoren het oefenen hadden die, de eerste weken, dan wie we daar klaar mee. Dan kost Futten dadelijk knallen. En dan heb je geen kaart dat je wel kampioen wordt. Ja, dan zei, dat heb ik verhoren. Toen ik skipper wie ik zei, ik wil elke week even, als ze 1 keer per week wezen, even met mijn kant de fut. De plakjes even, iedereen heeft zijn eigen plakje. En dan moet je zielen. En dan heb je met de competitie er voordeel van. Kom een vlakje losser op de giek. Al die scooters binnen heel erg dicht bij elkaar komen qua capaciteit en qua snelheid. De factor mens wordt steeds belangrijker. Nou, je zag er ook een ontwikkeling in dat achter de schermen de skippers een aantal skippers in die factor zich verbeteren willen. Net alleen de skippers, ook de bemanning. De communicatie onderling verbeteren, de handelingen verbeteren. Maar het heeft te maken met kennis op de baan voor visie, voor de visie van hoe zet ik een zeil, hoe trim ik een zeil, neem maar op. Maar horen het is net alleen meer opstappen en zielen. Nee, er zit een hele filosofie achter. Ja, nou wat mooi. Ja. Hey, netjes. Prachtig. Super jongens. Wij meten de snelheid voor de wien en ronding van boeien. Wat voor snelheid als verliest. En op een bepaalde manier hoe het hem onsnijden moest. Dat heeft een echte skipper wel nodig? Al die moderne technieken? Nou, je hebt net nodig, maar het is wel makkelijk. Hoeveel beter word je ervan? Wat word je er beter van? Je wordt er altijd beter van. Alles wat van leiding is beter. Scootjes vroeger voelen ze minder hut als nou. Op mijn paken vroeger op dit skip nou stapt. Dus dan zei je van stad, nou, dat lijkt wel een raket. Je moet wel investeren in moderne apparatuur om toch bij te blijven met de rest. Hoe vier word je er in? Nou, heel vier. Dat maakt het mij natuurlijk. Ik wil er alles voor doen om het ultieme gevoel en het ultieme zien eruit te krijgen. Ik ben in januari begonnen met eco-coaching bij Charling van den Berg. Met een hele ploeg. We zijn elke snij ben we daar geweest. We zijn maar 2,5 uur in de sporthal. We hebben van alles, omdat ik een nieuw team heb om het weer opnieuw op te zetten. Nou, we hebben al jongens aan boord gekregen en de basis is gelijk blijven. En om die basis aan te sluiten bij die nieuwe jongens, ben we het eco-coaching traject bij ingaan. Ik aan de boot, die boot onder jou. Jij en de boot. Voor je nou begon te chillen, dan weer dat de eerste keer. En nu begin je te chillen en dan is het krekken het gevoel ben je het hele jaar al aan het chillen. Omdat je heel veel met elkaar ermee maken hebt. Nou, je begint altijd het uiterste, ik in zo'n sportzaal en op het schuitje ga ik altijd het uiterste. Vroeger ben je aan het chillen en nu ben je aan het trainen. Ja. Het is toch meer een topsportbenadering, hè? Ja, daar kom ik bij. Zo, ik ben schaatser geweest en wielrenner. En toen een auto-ongeluk ook dat met waan. En dankzij die achtergrond probeer ik het op te pakken. Eigenlijk moet ik daar komen dat je maar deze boord hier een woord hebben. Daar staan wij voor. Hier een woord, bam! Dat vond ik shit. Ik vind dat de extra in. Iedereen is ook vrij in zijn eigen mening en te doen wat hij wil. Alleen, ja, het bloot een stukje hobby van je. Ja, het is een stukje traditie. Dan hebben we het verhaal traditie en presteren. Ja, dat kent het altijd samen. Het is leuk om te winnen, maar als er externe adviseurs of mediators of wat volle in moest huren, ja. Ik denk dat het een stap te vier is. Ik heb er tijd net voor. Ik heb een eigen bureau waar ik me zet met mijn verzinnen moet. En ik heb het op mijn manier doen. Doe ik het. En daar ben ik heel erg trots op. En ik hou ook van een beetje gezelligheid. Ik ben net een ploeg die alleen nog maar presteren wil. Tijdens het ziel al. Maar we klaar binnen, dan geven we lekker een glaasje bier. En dan heb ik een beetje
gezelligheid. Maar na een neuntje, toen weet je wat teuntje. Ik mis de gezelligheid jongens wat, want ja, het bultskippers, als er een bemanning en zo, nou die binnen er wel bij. Maar dan ben ik gewoon, die komen wel met een autootje. En die gaan dan weer vet jongens. Zo, dat is net bij het zin. Als naar u just vroeger. Al die in een schip, hè, met tafel erin en slieperij erin. Zo weet vroeger, maar ja, dan werd iedereen aan boord. Dat is wat moderner. Iedereen met zijn eigen schip gekomen. Ja, diegene die had geen tijd, hoor het wel wat meer tijd. Dus ja, hoe hou je het zien? Je houdt de toekomst net zien. Dat is misschien een stukje folklore en het feit dat het voor een deel vakantie is. Maar een biertje mag, maar niet tot 's nachts aan het bier. Je moet een teamprestatie leveren, je moet fit zijn. Je moet, op een wedstrijddag moet je 3 of 4 uur moet je fit zijn, inclusief je voorbereiding. Ja, dat betekent niet dat een andere opvatting wellicht wat wenselijker is. Die vroeger net zeiden, die nou ik net zei, die mijn pak ik net. Die zomer ik net stek in de kraag. Dat totaal, dat ken net. Dat je ook met materiaal om van, nou, wat gaat er om? 40.000 euro per jaar gaat er om. En dan zul je ook daar een beetje als pieper de clown er in het feest omringen. Dat ken natuurlijk niet. Om mij te dwaan in de top van de SKS-zielerij is er geld nodig. Commissies kunnen daarom ook net meer zonder sponsoren. Het is zo dat voor hen is een commissie. We die hin toer om het wat rond te maken. Zitten meesten in die laten dan zelfs nog eens 25 of 100 goen dat er te min weer. Geleidelijk is het volle meer worden een paar grote sponsoren die een baadschild jouwen om het spul wat oranje te houden. Stel je voor dat een goede schip heeft 25 tot 30, 40.000 euro per jaar nodig bij de SKS om het goed zielen te leggen. Nou had een sponsor daar 15.000 jaar of 10.000. Ja, dan heeft een dikke macht. Het scootje van Langwaar is een van de rijkste van de vloot. Er komt er meer dan 200 sponsoren binnen. Die sponsoren zullen prestaties eerstje en de plaatselijke commissie onder druk zetten. Die druk is nul, die druk is nihil. En ik vind dat dat een behoorlijke misvatting is die een beetje binnen de SKS-wereld over Langweer leeft. Langweer, al 20% van de kosten, de jaarlijkse kosten, kunnen wij dekken vanuit de donateurs. Dus die andere 80% moet gewoon uit de markt komen. Maar een sponsorprogramma betekent niet voor ons dat de scootjesielen commerciëler wordt. Want er komt nergens een sponsoruiting naar voren. Het is gewoon sympathie voor Langweer. Men vindt die wedstrijddag hartstikke leuk en nog wat andere activiteiten. En ja, men komt inderdaad uit het netwerk van de bestuurders. En die hebben 0 invloed op het beleid. En er is 0 druk. Maar dat betekent wel dat wij het scootje goed kunnen onderhouden. Dat we af en toe nieuwe materialen kunnen kopen. En dat wij kunnen doen wat noodzakelijk is. Natuurlijk, het jouw verantwoordelijkheid. De skippers zijn verantwoordelijk. Als het een soort druk jouwt, dat valt denk ik wel van mij. Maar dat heb ik weer te krijgen met hoe sta je als commissie daarin. Nou, het gros van de commissies, de meeste commissies, die zijn daar gewoon, die staan er gewoon heel open in. Naar de skipper daar en ik naar de sponsoren daar van wij zijn baas als commissie. De skipper bepaalt in hoe is met u. En je natuurlijk sponsoren willen resultaat zien. Maar omdat ze een grote druk, nee, dat wil ook niet. Het is een bloed speeltje en het is een bloed hobby. 10 Tjalken namen deel aan de finale van het Scootjesielen 1963 op het Sneekermeer. De spannende slotfase van het traditionele 14-daagse zeilfestijn van de oude Friese buurt- en vrachtschepen. Duizenden zeilsportliefhebbers hadden een goed zitplaatsje gezocht om dit Friese evenement bij uitstek te volgen. Door de steeds stijgende kosten was het dit jaar voor het eerst dat er geen eigenaar-schipper aan het Scootjesielen meedeed. De Tjalken kwamen alle uit onder de vlag van steden en dorpen die elkaar de hoogste eer betwisten. In 1973 komt Walzert in de vloot. Maar aan het Helmhout skipper Siete Meter, die te verdient het lucratief contract afsluit. Ik meen toen de burgemeester van Balzert, ik met mijn heid praten, met mijn heid, die zei, nou die wil het scootje wel Cape in het waan, woonden de volgende nacht, mijn heid zei het schip in het Cape. Voor mijn vrouw verkeep ik net het scootje ik net weer. Maar hij mijn peer toen wonen, dan kan die bij in het zeil, dan krijg die bij.
En we hebben een contract, wie ik zo lang we met elkaar op zitten kunnen. Dat is het eerste wat in het contract stond. Dan zijn wij dus dik 40 jaar verband het ziel, ja. Maar van de winter komt in Ien het nieuws dat de B uit het zeil van het meterscootje verdwijnt. De thuishaven is het na niet met Walzert, maar Akkerum. Ja, dat is eigenlijk een opsomming van meerdere redenen. Ze hebben 40 hier geweldig altijd zielverbod wat. En ik ben skipper, ik ben net officiële baas. Hij is natuurlijk eigenaar van het spul. Ik heb wel een vinger in de pap. Ja, we zijn 40 hier voor de verbod wat zielt, maar veel plezier. Het was een huwelijk, alleen er kwam wat scheurtjes in het huwelijk. En een van de oorzaken, eigenlijk de hoofdoorzaak, was dat bol wat die GU en de grote gemeenschap Zuidwest-Friesland. En die had verjouwenscootjes in zijn beheer. Ja, en die mensen moeten wat op patiënten letten. Die hebben onjongen van jongen, we in het pontenschap naar beneden schroeven. Die had met 80%. Nou, hij zei, ja, hij heeft een goede vriend. Het is hartstikke mooi dat je met centen school willen, maar je bent een hoofdsponsor en nou net meer. Dus dan doe ik het ook, prima, dan wil ik mijn eigen zeilteken hebben. Mooi toch? Schitterend. Wat zullen we nou morgen barren in Bolzert? Een hele mooie inhuldiging morgenmiddag, maar daar moeten we het nog even over hebben. Voor Bolzert is het natuurlijk sneu, dat ik gewoon zo. En voor mij is dat een heerlijk gevoel, ja. Hoe moet je dat verklaren? Ja. Toen ik erover begon, werd ik steeds blijer. Ik denk, dat maar, dan ben ik wel lekker voor jezelf. Want toen zei ik, skip, kijk, we brotten er ik zelf mee aan. En nu hebben we een vriend die is nou versponderd, ja, die hebben we wel om je heen. Ja, dat wie me wend wordt. Ik word de meesten wat meer om je heen hebben we mij te mijten hier. Ja. En dat miste ik, helaas de laatste jaren in Bolzert miste ik dat. Dat is tegenspietig, want het is toch nog een soort instituut, Bolzert, het Bolzert scootje. We hebben ons zijn van wat juist de kracht is van het SKS-ziel, is de strijd tussen de steden en de dorpen. Dus we vinden wel dat je voor een dorp of stad uitkomt. Nou, in dit geval zijn ze in Akkerum. Dus ze zijn in Akkerum, dus is het nou de familiemeter die voor Akkerum zielt, namens het dorp Akkerum. Traditie en topsport. Het rent bij het scootjesielen hield het met trog en waar. Aan de ene kant moet er presteerd worden. Maar aan de andere kant had de nieuwe generatie skippers ook eeg voor het verliezen. We hebben het scootje, 18 lijn hebben we het gekocht. Sibren zit voorop. Sibren zijn paken, het skipper weet op een woord. Jolanda, zijn vrouw, die haar omke het dit skip hoor. Het is een al emotie dit keer. Nou, samen werk ik me ook mee in. Als je het zelf een mooi truitje had, nou, dat is geweldig. En proberen we zo te houden. Dus het is emotie en topsport, dat is het voor jou? Ja. De reden triet is de traditie. Maar als je juist naar het materiaal, we zijn veel op scootjes. Wij komen perron, gieken die binnen boven, we hebben speciaal doeksoorten. Het echt ouderwetse spul is er net meer. En ja, en de tijd die vreet er ik om. Want ja, we moeten en zielen en hutzielen. Want als we achteraan zitten we nou, het is een waardeloze skipper. En aan de andere kant zitten we, ja, je moet traditie hebben. Ja, dat werkt het meestal net samen. Het is altijd een speeltje. Ik hou er wel van het mes in dek. En ervoor. En als het net goed doet, nou, wegwezen dan maar. En, dus ik vind wel dat het bij de traditie past van het scootjesielen in elk geval dat er eerst wordt presteren. Tijden hebben tijden en ik heb ook wel zijn, we zijn net een museumsport. Het scootjesielen is een sport, een cultuursport. Die ontwikkelt zich, krijgt als een taal. Een taal die leeft, ontwikkelt zich. Nou, het scootjesielen leeft, dus het ontwikkelt zich ook. Mensen willen steeds harder en meer willen winnen. Nou, en dan wordt alles uit de kast hellen om binnen de kaders die wij natuurlijk wel insteld hebben, om dit maximaal te brengen.